Hoi, welkom bij deze video. In deze video zien jullie de Zena Shell Kit. Dit was een categorie 3 single shot die in Nederland legaal verkocht werd tot en met 2019. Deze die is in 2018 op de markt gekomen en dit was een van de eerste categorie 3 single shots. Helaas hebben we maar korte tijd van deze single shots en deze grote single shots kunnen genieten. Het is eeuwig zonde dat deze verboden zijn.